Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. De kijkers van Kulturu TV, ik heet u van harte welkom. Alle kijkers binnen en buitenland. We zijn momenteel aan de Willem Campagnestraat, waar ik ook eens eerder een video van heb gemaakt. Hoe slecht de straten eruit zien. De overheid heeft laatst een bericht gelanceerd. En daarin staat geschreven dat de mensen die de trailers daar hebben, de mensen moesten dus hun trailers komen ophalen. Natuurlijk zien we deze trailer hier, of ja, met container, al jaren staan. Maar wat ik u ook wil wijzen is, de laatste keer dat ik had gefilmd, kon je dus nog rijden. We zien nog steeds een grote DAF-truck gewoon over de straat rijden. En het maakt hem dus erger. Kijkers, de burgers geven aan dat de trekkers en de containers die hier staan dag en nacht het probleem zijn. En ook wanneer ze dus langs rijden. De Willem Campagnestraat was niet zo slecht. Je kon nog eroverheen. Maar nu is het met moeite dat de mensen eroverheen kunnen. Dat creëert ook een file. Ik kom net van hier. Er was geen file. Maar omdat de mensen heel rustig moeten rijden, alleen om hun auto niet kapot te krijgen, is er dus een file. Ik wil u wat verder brengen om te wijzen hoe erg dit stuk eigenlijk is. En dit is niet sinds vandaag. Het zit al jaren met dit probleem. Ook die DAF-truck heeft er moeite mee. Dus je kunt dan de gaten zien hoe groot ze zijn. En kijkers, Kulturu TV, bij Nieuwsunelei. We zijn ook nu te Hernhutterstraat. Een straat waarvan vele mensen eigenlijk baalden, zou je zeggen. En nu ook zit passie asfalteer. Ze zijn al begonnen. Ze werken elke avond, dan is het wat rustiger. De straten zijn dus dan afgesloten. Ze zijn niet klaar. Vanaf daar kunt u dus opmerken dat het nog niet geasfalteerd is. Het lijkt nog op de oude. Ze hebben daar dus gewoon nog geschreven. Maar hier hebben ze al geasfalteerd. En kijkers, kijk eens hoe mooi het is om te rijden. We kunnen zien dat het beter is dan voorheen. Veel beter. Want deze straat zat ook vol met gaten en heel wat overlappingen.
Nog een stuk te gaan, kijkers van Kulturu TV. Nog een stuk. En dan is de Hernhutterstraat volledig geasfalteerd. We kunnen zien dat dus werk zeker wordt voorgezet. Bepaalde straten worden geasfalteerd. Er is een straat die ik u ook wil laten zien, die momenteel een grote probleem heeft. De straat zit vol gaten, grote kuilen, vol met water. Maar kijkers, blijft u afgestemd en ik zie u aan de Van het Hogerhuisstraat. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan.